Al met de juf zitten wanneer de band steen zullen. De nieuwe zit-steenbureaus worden voortdurend broek door de band. Het bewegen op zich is belangrijk, maar vooral het zitten onderbreken is belangrijk. Want zitten is heel verkeerd. Zowel zitten is na je roken. Dus dat verbreken, dat willen we eigenlijk bereiken. Met de zit-steenbureaus wordt het lange zitten van bijen onderbrutsen. Zij er minder risico op diabetes en hart- en vaatziektes. Verder wordt er onderzocht of steen effectiever is als de gewone beweegmomentjes die het squalbijen hebben. De juf denkt van wel. Als ze zitten, dan dromen ze vaak. Daar binnen ben die kan wel eens een beetje waaidromen. Maar het is veel actiever. Ik denk dat ik wel goed wezen kan voor de concentratie van bijen die wat hyperactief binnen. Basissqualle De Roerganger is de eerste Frieske squalle met de zit-steenbureaus. 2 weken lang met groep 4 proefdraaien met deze tafels. Wat doet dan oors als oors? Steen. Ik moest er eerst een beetje aan wennen en nu vind ik het best leuk. Geinig. Omdat we de eerste binnen die dit doen. De bureaus binnen ook nog geschikt voor orenzaken.